Het grootste evenement wat zo'n beetje na kerst hier in de regio plaats gaat vinden, dat is natuurlijk Vastelovens. En bij Weer FM hebben we daar een heel mooi programma omheen zitten. Dat is het programma Dogonveer. Daarvoor aangesloten in de studio Rob Prinsen. Rob, goedemiddag. Goedemiddag. Ja, mensen kunnen deze stem, als je naar radio luistert, natuurlijk altijd herkennen van de lunchshow. Maar op tv is dat Dogonveer. En het is dit jaar, wat eraan gaat komen, het 11-jarig jubileum. Yes, 2012 is het begonnen. 2012 was de eerste editie. We hebben op de radio ook nog eens. Dus het mooie van het hele verhaal is dat we... ik moet eigenlijk nog verder teruggaan. Je had vroeger bij de Weerterhuisomroep had je Vastelovens samen. Dat programma ging stoppen. En toen is hier bij Weer FM gezegd, joh, weet je, hartstikke leuk dat gaat stoppen, maar een programma zonder Vastelovens, dat kan niet. Dus daar willen we iets mee doen. Dus dat hebben we opgepakt. Lang gezocht naar een naam. Nou ja, dat is uiteindelijk de titel Dogonveer geworden. Naar het welbekende Weerterliedje ook. En dat was het eerste jaar dus op de radio. Het jaar daarna is het op radio en televisie geweest. Dat hebben we eigenlijk met webcams gecombineerd. Ja. Maar ja, dat was zo'n succes dat we eigenlijk gezegd hebben, naar de televisie ermee volledig. Ja, en dat is het al heel bekend. Het is een bekend fenomeen, denk ik, in het Weerterland. En ik denk ook verder buiten mensen die... vele artiesten uit Limburg en misschien nog wel verder dan dat... die ons bezocht hebben hier in de studio's om in het programma te zitten. Je zegt 2012 begonnen, hè? Ja. Het zijn niet veel dingen die momenteel zijn waarvan je kan zeggen... in exact 11 jaar is het ook 11 keer gebeurd. Zeker met de corona en dergelijke die doorging. Ook in die jaren hebben we hier seizoenen gehad van Dogonveer. Nu komt het 11-jarige jubileum eraan. In die 10 jaar die we hebben gehad, wat is nou een moment wat jou echt direct is bijgebleven? Zoveel eigenlijk. Ik bedoel, ja, je maakt zoveel mee met artiesten, met prinsen, met verenigingen. Noem het eigenlijk maar op. Er zijn heel veel mooie momenten. Ik bedoel, ik heb nog toen Jan Stroekvos was bij de Rockstickers hier in het Munttheater. En deed hij het achterna gelopen om hem de dag daarna hier in de studio te hebben. Dat is wel een momentje. Maar ze zijn er heel veel. Ik bedoel, een kameraad van mij die landheer is geweest. Mijn vader die kasteelheer is geweest. Ja, en zo kun je nog heel veel van die dingen opnoemen. Daarom. Het is een mooie historie die hier is opgebouwd in de studio's. In onze radiostudio's van Weer FM. Maar natuurlijk ook in de tv-studio die hiernaast ligt. Waar menige live show is gemaakt rondom het programma. Ja. Nou komt het 11e seizoen eraan. En nou goed, 1 keer 11. Het is een inkoppertje. Als je niet van Vastelovens houdt, dan zelfs dan weet je waarschijnlijk wel dat dit iets speciaals is. Vertel eens, wat voor elementen gaan wij het komende seizoen verwachten om dat extra te vieren? Nou ja, de mensen moeten eigenlijk een aantal data in een agenda schrijven. De eerste is 6 januari. Vrijdag 6 januari. Dan is namelijk het 1 keer 11 jaar jubileumfeest. We hebben dat bij dit 5-jarig bestaan ook gedaan. En ja goed, 11 jaar is natuurlijk weer zo'n speciale editie. Dus ook dan is het weer tijd voor een feestje. Gaan we houden bij Cafézaal De Hoek op de Biest. Het is een avond die om 8 uur in de avond gaat beginnen. Allemaal diverse artiesten uit de regio op het podium. Gratis entree, dus ik zou zeggen, leuk pakje aantrekken en lekker die kant op komen. Daarom, want het wordt gewoon feest. Het is geen besloten feest, hè? Iedereen is welkom. Iedereen is welkom. Ik heb zelfs de verenigingen aangeschreven. En iedereen die het nu ook hoort en die zoiets heeft met van... ik ben Vastelovensliefhebber en ik wil er graag bij zijn. Kom het vooral met ons vieren, want ja, het programma is met elkaar voor elkaar. En dat is dus niet alleen voor verenigingen, maar ook als jij gewoon Vastelovensliefhebber bent. Treed binnen, alsjeblieft. Kom erbij. Vrijdag 6 januari. Dat is de eerste datum die je moet opschrijven. Dat is de eerste datum die je moet opschrijven. En als we dan een kater hebben, dan gaan we naar de zaterdag toe? Ja, dan zou je natuurlijk even rustig kunnen ontwaken. Het wordt trouwens voor mij ook een leuke opgave, want ik moet er gewoon weer op de radio ook zaterdagochtend om 10 uur. Maar in de avond, op 7 januari, dan zenden wij een jubileumuitzending uit. Oké, ja, vertel. Die is inmiddels opgenomen ook. Dus dat is een paar weken geleden is dat gebeurd. Allemaal in het diepste geheim natuurlijk, maar heb ik dus nu bij deze ook verklapt. Waarin we eigenlijk terugblikken op 11 jaar met natuurlijk een aantal beelden die we in het archief hebben, maar ook met een aantal gasten om te praten over 11 jaar. Wat vinden zij van het programma? Hoe belangrijk is dat programma voor Weert en omstreken? Dat wordt daar onder andere in besproken. Dus het wordt voordat we het 11e seizoen gaan vieren en gaan uitzenden. En nadat we dat feest hebben gehad, komt er een soort terugblik op die 10 jaar. Ja, noem eigenlijk 6 januari het feest en 7 januari de jubileumuitzending als kick-off op het 11e seizoen. En dan dus het 11e seizoen, want dat zal dan zondag beginnen. Dan hebben we een heel Vastelovens weekend Dogonveer. Vrijdag het feest, zaterdag de uitzending. De jubileumuitzending. Ja. Vanaf zondag dan het seizoen. Wat voor seizoen wordt het? Het wordt hopelijk een heel feestelijk seizoen. Er zijn al heel veel uitnodigingen verstuurd. Dus de prinsen die in de live shows gaan komen, die zijn allemaal al uitgenodigd. Wie dat zijn, hou ik eventjes voor me nog. Ja, dat houdt leuk. Het is 11 jaar, dus je moet het een beetje als verrassing houden. We hebben leuke artiesten ook die de muziek gaan vullen. En natuurlijk heel
Heel veel diverse items. Oké, is het seizoen, want het is volgens mij een middellang seizoen. Is het een lang seizoen dit jaar? 6 afleveringen. Oké, 6 afleveringen. De Gonfweer in het 11e jaar. We hebben natuurlijk altijd artiesten in de uitzendingen. Gasten, we hebben de prinsen en de prinsenparen, sorry. Maar zijn er nog plaatsen voor andere onderwerpen? Als mensen zeggen, ik heb nog wel een leuk ideetje dit jaar wat er nieuw is. Alles wat met vastelovend te maken heeft, is welkom. Dus heb je iemand in de vereniging die iets speciaals doet al jarenlang, of een jubilaris, of iets anders bijzonders, laat het vooral weten. Want dan kunnen we inderdaad contact opnemen en ook kijken of we een plek hebben. En ongeveer, om een indicatie te geven, want de shows zijn aardig gevuld, maar een plekje of 5, 6 heb ik nog zeker wel. Oké, dus een plek of 6 die nog te vullen zijn. Heb jij nou een idee? Heb jij nou een nieuw evenement wat misschien te maken heeft met de vastelovend hier in de regio? Want het gaat over de regio Weert en Nederweert natuurlijk. We hebben ook de prinsen en de prinsenparen van deze regio hier. Die zullen ook wel weer in de uitzending zitten, neem ik aan. Dat zou zomaar kunnen, Lars. Ik hoop het, het zou leuk zijn. En dat zijn natuurlijk altijd veel, dus we hebben ook... Ja, je moet je voorstellen, Lars, de verenigingen groeien de laatste jaren. Hè? Dus we hebben nu ongeveer, want er is weer een nieuwe vereniging bijgekomen, zitten we op 18 verenigingen. Er is er ook eentje weggegaan, toch? Of niet? Nee, die is in rusten. En die heb ik wel meegeteld. Oké. Ja, en die komen zelfs ook naar de uitzending toe. Want het zou natuurlijk mooi zijn als die vereniging weer een doorstart kan maken. Ja. Want daar is het programma ook voor. We moeten het ook over minder leuke dingen hebben natuurlijk. Maar met hun erbij, dus 18 verenigingen. En je kunt niet al die prinsen hier in de studio ontvangen. Dat gaat niet. Dus daarvoor organiseren we nog jaarlijks interviewavonden ook. Waardoor die prinsen en jeugdprinsessen ook gewoon hun podium krijgen die ze verdienen. Ja, precies. Want mensen die het kijken, die weten, het is altijd op televisie, de live uitzending die wij doen. Maar ook die fragmenten, bijvoorbeeld die gesprekken met de prinsenparen, die zijn ook online terug te vinden, toch? Ja, we zetten ze altijd op de Facebookpagina van de Gonfweer. Dus daar kun je ook alle informatie terugvinden natuurlijk. Je kunt daar filmpjes terugkijken. En sinds vorig jaar hebben wij de interviews die we toen hadden met de jeugdprinsen en jeugdprinsessen uitgezonden op de televisie. En ik heb toevallig met collega Ferry Waals het erover gehad. En die zei, we hebben natuurlijk zo'n mooi platform. Dan moeten we weer die interviews lekker achter elkaar gaan zetten. En ze uitzenden op de televisie. Dus ook dat is iets wat eraan gaat komen. Ik ben benieuwd. Even om nog alles samen te vervatten. Gezondheid. Dank je. Vrijdag is het feest. Dat is om 7 uur, 8 uur? 7 uur gaan de deuren open en om 8 uur begint het officiële programma. Dat is dan de vrijdagavond. Ja, vrijdag 6 januari. Dan is het gezellig feest vieren. Dan gaan we naar zaterdag toe. Hoe laat is het dan? Ja, volgens mij hebben we eerst ook het Weerterlandsjournaal. Dus daarna, dan komt de jubileumuitzending. En we herhalen die natuurlijk ook nog een aantal keren. Want precies. Het is 11 jaar. En ik denk dat je er meer dan genoeg nog over gaat horen hier op WeerFM Radio en televisie. Wanneer het precies is. Kijk voor het volledige programma gewoon eventjes op weerfm.nl. Daar staat altijd de tv-programma. En dan over de tv-programma's gesproken. Zondag begint dus WeerFM de Gonfweer. Of het de Gonfweer Pro-Live programma. En dat is altijd om 12 uur. 12 uur. Ja, en dat wordt dan nog herhaald in de avond na het Weerterlandsjournaal. Dat is ergens rond 7:30 volgens mij. En dan nog een keer in de avond op volgens mij 10 uur. Komt het er ook nog een keer bij. En dan ook op de maandag dus. En het is natuurlijk uiteraard achteraf ook terug te vinden op ons YouTube-kanaal. Dus. Ja, precies. Via weerfm.nl alles te bereiken. Helemaal goed. Rob Prinsen, presentator van het 11e seizoen. Het jubileumseizoen van de Gonfweer. Dankjewel. En natuurlijk maandag weer te horen op WeerFM. Yes. Dankjewel. Fijn weekend. Hier hoor je